Zat. Maar nu volgens mij keer heen, ja? Ja. Zat als maar is te lezen in de bek. Остановка. Затем продолжение движения рабочим шагом. Активнее. Между К и Е подъем рабочего рейса. К, Е, рабочий рейс. Направо 20 метров. Диагональ. КМ. Средний рейс. КМ. Средний рейс. Heel zo ver. Ja, maar en heb ik. Dan komt het dan gewoon. Ik doe wel een beetje dat raar. Een beetje zo wilsteren. Niet die wat rijdt. Dan heb ik dan zo'n zee ren ik braak gemaakt. En toch. На А въезд на среднюю линию. На X переход рабочего шага. Ja, maar ik zou zeggen dat jongen met een van Hans in de kern dat er helemaal bij van hebben. Ja. Dus ik ken net ook wel dat het is. Dus ik vind hem heel mooi zwom krijgen. Ja, precies. Ja. На С езды направо. Между Н и Г подъем рабочего рейса. Шагай. Eigenlijk hetzelfde. Рабочий рейс. Hetzelfde. Fragmenten. На А серпантин 3 петли. Ja, dan ben ik hoe snel in?
Ja, dat is er dan nog. Met de afspraak Krijg je vol. wat is alles een paar van die dingen doen. Между С и Н переход в рабочий шаг. Look at jullie, we hebben een Переход в snij. рабочий шаг. Zelf. Диагональ. Ja. Переменное направление шага АД. Maar welke Дальше выделен шаг. Aeroflot. Набрать полный. Zal Между А и Н рабочий вес. dat overal. Между А и Н подъем в рабочий вес. Nee. Van binnen. Die bovenin. В Е полуголь налево. En dan een mooi dat die net een studie, maar mooi is wat er aan te zitten. Heel elke Между А и Н подъем в рабочий вес. dit ermee de hoek staat om waar ik al. Hij krijgt zijn ermee beland. En dan een jaren. Боль 20 метров с несколькими темпами среднего Dan een оборота. jaren dus kan ik naar de tussen. Minus kan ik meer dan een soort Dus ik voor de EU of net? kibbel. Dat wordt eigenlijk Dat is Между С и H Nee, переход в рабочий nee, вес. haast moet ik niet alles, regelen. ja. Naast een certificering houden. Ja, maar dat komt mij net voorbij. Ja, hoe met de machine van je kinderen hebben bedenken. Dan maakt het toch al van. Ja, dat zou je van de EU. Диагональ. FH средняя рысь. Ik ben lekker even. Nou, ik kan gewoon voor met een bakmaatje, dat mag er dan bij hebben. Dat is wel niet mooi. Het in mag je in de training en in hetzelfde. Ja, maar het is, ik bedoel, die ijs, ik ben darker, ja, dat staat nergens. Nee. Eigenlijk zit ik weg met dat niet. Nou, let maar op. Nou, let maar op. Die kan je er uit. En dan moet je zien hoeveel die Е EBA toestaan. полуголь направо. Dat wij samen met Dat wordt bij. sommige eisen gaat het niet. Deze die wordt even jaar zijn met een heleboel nee, even jaar door waarschijnlijk in die tijd maar hoe het heeft is gewoon beetje slecht. Ja, dat is natuurlijk. Hoe dan? Между А и К подъем в рабочий вес. Nee, twee tijden, dus zou het net moeilijk zijn. Met thuis zou dat На moeilijk Е боль 20 метров с несколькими темпами Ook среднего krijg je оборота. niks aan de vest. Zoals ik het hier niet voor te krijgen. Dat is wat anders. Als je het net voor te krijgen, krijg je het uiteindelijk niet voor. Maar uiteindelijk is Между het ook С niet и meer. Н переход в рабочий вес. Nee, Переход в рабочий вес. На В боль 20 метров. Отдать Dan лошадь. krijg je wel wat meer dan oor, hè? Ja, Позволим лошади вытянуть je шею. hebt oude scripten zo zien. Ja, nou, hij heeft bij het plan en hij heeft al wat dan, hij heeft bij de niet hij dat wil, hij heeft al wat dan. Wie is hij daar wat dan? Nou, die mail. На А въезд на среднюю линию. На X остановка. Wat maakt het